Wel helemaal een leuke uitdaging. Ik wil met zwart, donkerbruin en lichterbruin een hele realistische poep-emoji gaan tekenen. En waar ik mee begin is het zwarte potlood. En het enige wat je eigenlijk hoeft te doen is het tekenen van twee eieren. Precies midden in die eieren teken je nog twee eieren. En die kleur je dan helemaal zwart in. Nu moet je even opletten. Eerst trek je een schuine streep tussen de twee ogen. En dan een streep van het linker oog bovenlangs het rechter oog. Ik zal hem even met donkerbruin doen, dat is slimmer. Dan trek je een boogje vanaf die rechterlijn. En dan trek je een lijn onder allebei de ogen door. En dan maak je een soort van barbecue wasje. Dan maak je de rechterzijkant van de poep emoji. Hier links maak je ook een boog langs dat linkse oog op. En hier rechts boven het rechteroog. Dan een boogje die je niet afmaakt. En dan een soort van de letter S. En dan maak je hem af. Hier gaan we nu schaduw intekenen. Een klein beetje schaduw in die bovenste rand. Dan de tweede en de middelste rand. Alleen dan moet je niet vergeten even de mond erin te tekenen. Zo. En dan kun je verder met schaduwen. Ik doe dat dus allemaal met dat donkere bruin. Door die verschillen in kleuren te gebruiken, krijg je straks een heel mooi 3D-effect. Je ziet dat ik in de randen het donkerst inkleur. Hier nog een beetje. En dan pakken we het lichtere bruine kleurpotlood. Ik ga hiermee over het donkerbruin en door het wit heen. Af en toe laat ik een heel klein beetje wit doorschemeren. Wat je eigenlijk ziet ontstaan is een klein beetje glans. Als je dat hebt gedaan, dan pak je een gewoon grijs grafietpotlood. Dan teken je een klein beetje schaduw net onder de oogranden en een klein randje in de mond. Met het zwarte potlood maak ik helemaal onderaan nog even een extra dikke zwarte rand. Ook in die kiertjes tussen die drol in, zeg maar, doe ik nog een beetje extra zwart. Hier nog even het randje nalopen. En die ogen, die maak ik nog even extra zwart, dat die er goed uitspringen. Dan pak je je grijze grafietpotlood weer. En dan teken je een schaduw in, net onder die drol. Die schaduw wrijf je dan een beetje uit met je vinger. Dan trek je een denkbeeldig lijntje voor de horizon. Hier, links en rechts. Dus ook met grafiet. En die vervaag je ook. Nou, en dan heb je dus een hele realistische poep-emoji. Ik
hoop dat jullie hem ook gaan maken en een dikke duim omhoog. Vergeet je niet te abonneren. En tot de volgende tekenles.